waren de tweede zaak die openging. Dat is in maart 1964 geweest. De eerste zaak die openging, dat was Doek. Het oude Doek, nu Vera Mode. Ja. En dat was in de periode nog dat met de kerst, met de Pasen, de mensen een nieuw jurkje, een nieuw pakje voor de kinderen moesten hebben. Dus ja, die wilde per se dus al eind oktober 63 open om voor die kerstdagen nog de inkoop een goede verkoop te hebben. In het begin, want er waren natuurlijk niet zoveel winkels, het was niet overdekt. Het winkelcentrum, dat was ook een trekpleister. Ja, het was zodanig gebouwd, er zaten een paar bloemperken zaten erin, daar bij Leolux. Er zaten totaal andere zaken in die tijd, niet vergelijkbaar meer. De etalages die waren ervoor, er waren geen hekken van we moeten hem afsluiten, want anders halen ze deze of geen winkel leeg of zo. Dat was er allemaal niet, het was allemaal open. Ja, je kon er wandelen en als je er zondagsmiddags naartoe liep, nou, dan was het gewoon een gezellige drukte. Woont u hier al? 53 jaar. Heeft u het winkelcentrum zien veranderen? Vroeger was het altijd gezellig, want er was alles open. Nou, hoef je zondags niet te zeggen, we gaan even een rondje maken. Want alleen die twee kruideniers zijn open en verder niks. Wat is er toen gebeurd? Winkels zijn allemaal veranderd. Want Jemien zat aan de andere kant. De groenteboer die zat er net om het hoekje. En toen had je een leuke winkel zien. Maar wat heet nou? De slager is ook al weggegaan. We zijn begonnen aan wat voorheen de voorkant van het winkelcentrum was. Iedereen ziet het nou een beetje als de achterkant aan de grote parkeerplaats. Daar zijn we begonnen met een winkel, ik zeg wel we, maar dat is natuurlijk mijn vader en mijn opa. Met een winkeltje van 50 vierkante meter. Toen zat naast ons de Douglas, de parfumerie. Die zat op de hoek waar nu de Vlaaienzaak zit. En aan de andere kant naast ons zat Lagendijk, een juwelier. Die had ook zo'nzelfde soort winkel als wij. En eind mei zitten we hier op deze locatie 6 jaar. Het gaat echt met tiende. Het is begonnen bij uw vader en toen bij u. Nu staat Vincent in de winkel. Hoe doet hij het? Beter als dat ik het doe. En wat is dat verschil dan? Nou, het maken van kleuren en dergelijke. Volledig overgenomen. De nieuwere type verven kan ik niet meer maken. Omdat hij dus, als je daarmee bezig bent, dan moet je er constant mee bezig zijn. Geef een oude metallic of zoiets. Dat ben ik nog gewend. Dit is ook jouw favoriete plekje, hè? Is het voor jou ook begonnen bij de verf? Nou, het is begonnen eigenlijk uit in zijn broekzak. Dat gaf ik als kind als aan dat ik echt mee kwam kijken. Mm-hmm. En zeker met verf, dat vond ik altijd wel erg leuk. En wat heb jij van je vader geleerd? Geduld. Zeker met die kleuren maken heb je echt inderdaad geduld nodig. Nou, hebben die 50 jaar geschiedenis van het winkelcentrum. Wat is er in die 50 jaar het meest veranderd? We zijn nou veel gericht op de woninginrichting. Dus je krijgt ook een heel ander soort mensen. Maar ook op het Kanaleneiland zijn andere mensen komen wonen. Daar zijn wij in meegegroeid, ook met ons assortiment. Verrassen mensen je wel eens? Als ik dan verrast word, dan is het vaak, als de mensen met z'n tweeën zijn, dan word ik verrast door de mannen, door de ideeën van de mannen die er dwars tegenin gaan. Maar vaak ook waarvan ik denk, nou ho even, dat kan echt niet hoor. Eventueel wat lichtere varianten. De winkel zat vroeger aan de grote parkeerplaats. Kwam je er toen ook al? Ja. Er zat een parfumeriezaak vroeger en de drogist. Maar er is niet veel leegstand eigenlijk. Dat is bij ons op de Kroeslaan wel steeds, of op de Rijnlaan vooral, die winkels. Het wordt nooit een winkelstraat. Nee. En dat heb je hier dus wel. Kwam je hier vroeger ook al graag? Ja, omdat je er tegenover woonde bijna. Ja. Ik woonde op de Telderslaan dus. Toen waren hier een heleboel dingen, waren er allemaal nog niet eens. Maar toen werd pas het ziekenhuis hier geopend en die dingen heb je allemaal wel meegemaakt. Een van de dingen waar me altijd bij blijft, dat zijn braderieën geweest die tot midden in de nacht duurden.
je kon alle minuut iets in elkaar zetten. We hebben zo'n Engelse bus gehad, zo'n dubbeldekker. Ja, dubbeldekker, heb ik al eens verteld. Ja, ja, dat, ja. Ze ermee, dat ze voor de deur stopten, dat ermee rondgereden werd. Ja, al dat soort dingen, dat mis je. Ben je trots op je vader, van hoe hij het heeft gedaan? Ja, natuurlijk. Ik ben trots op alle twee. Want zonder mijn moeder had mijn vader dit ook niet kunnen doen. Dus dat, ja, natuurlijk ben ik daar trots op. En dat is ook een stukje wat zij achterlaten voor ons, waar wij mee verder kunnen. En wat maakt hem nou zo speciaal? Want ja, ik ben al helemaal verliefd op hem geworden. Door de jaren heen? Nee, ben je echt niet de enige. Nog steeds, als hij hier zit, volgens mij krijgt hij dezelfde kleur van. Nou ja. En hoe zie je de toekomst? Ik hoop echt dat de winkels kunnen blijven bestaan. Ja, en ja, daar hebben we dan de klanten voor nodig, die niet achter de computer gaan zitten en de spullen bestellen. Maar echt ook naar de winkel komen om de spullen te kopen. Ik denk ook echt dat de mensen wel weer terug willen op een gegeven moment. Dat merk je nu al steeds meer, naar het winkelen, het toch weer zelf uitzoeken en ook de gezelligheid. Ja, dan zitten we hier over 20 jaar zeker nog.